Yo, zo wakker, ben je ook wakker? Oké, Hey. ik word staande gehouden. Ik heb mes op zak nu. Stop hem, hey. bij de bank. Oké. Hey, ik heb allebei agenten een mes op. Ik ben gesnitcht door een grijze of metallic, hoe heet dat nou? Raid, zo'n raid-auto. Ja, zoiets. Ja. Parkeren bij de bank. Parkeren bij de bank. Ja, ik wacht op die boys. Ja, geen stress. Ik heb nog wel een klein beetje tank. Hey, wat doen we? Wat doen we? Wat doen we? Wat is er? Zijn we van de zijkant van de weg, politie, zetten, alsjeblieft? Ja, waarom? Omdat de twee al door rood rijdt en met de donkere ramen, meneer. Twee keer door rood. Ik heb helemaal niet door rood Jawel. gereden. Moet ik doen, uitstappen? Nog, ja, wacht even. Een stap op opzij. Heeft u een rijbewijs voor mij, meneer? Ja, die heb ik. Goedendag, heren. Goedendag. Dank u wel. Ga ik even kijken in het systeem. Ja, toch? Maar dat zei ik allemaal, joh. We zijn lekker onderweg naar een feestje en dan kijk hoe ik eruit zie, man. Helemaal ready voor. Ik wil niet te laat komen op mijn feestje, dat snappen jullie wel, toch? Nee, ik kon niet te laat, meneer. Ik kon niet te laat. Zo, meneer, wilt u mijn bril lenen? Ik heb er nog eentje in de auto liggen. Of lukt het met lezen? Hij is zo met zijn ogen aan het knijpen. Meneer? Ja. Ik zie dat u een WOC-status op uw voertuig heeft staan. Hand omhoog, hand omhoog. Oh, hand omhoog. Jij ook, jij ook, jij ook. Ja, ik ga even een politie-melding maken, man. Je wil snitchen, toch? Zeeles. Hoppa, welke WOC-status, maat? Welke WOC-status? Kom, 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 kom. Ik ben al weg. We hebben nog auto achter ons, hè? Een rebel raidje proberen me te volgen. Yo, Aaron. Hallo. Yo, hoe is het? Ik heb je hulp nodig, maat. Heb je hulp nodig? Ja, dringend. Oh shit, ja man, we zitten in de VN in een kleine acht. We hebben net even twee politici even, ja, hoe moet ik dat zeggen, bedreigd. Dus waar heb je mijn hulp nodig? Waar... Ja, ik heb dringend Pecky nodig. Ik heb zo'n klap op mijn hoofd gehad, maat. Pecky nodig, oké. Okay, ik heb C7 nodig. Oké, okay, je hebt een C7 nodig. Oké, okay, is goed, man. Je helpt mij ook altijd. Stuur mijn locatie. Ah, is goed, is goed. Oh, yes. Kom. Dat hebben we even gek geregeld, hè? Ja, toch? Dat was even een mooie setje, maar allebei. Die andere agent wou nog die wapen trekken, joh. Bijna. Nee, ja, dat gaat daarom, niet moest je, daarom had ik jou nodig. Ja, man. Oh. Alleen misschien nog even, ik heb denk ik een pick-up nodig. Ja, man, ik moet straks eventjes naar Aran toe. Hij is voor mij op zijn hoofd gevallen. Hij heeft een packie nodig, man. Oh, nee, joh. Ja, toch? Laten we eerst het vervoer regelen. Geen tank nog steeds, hè? Damn, man. Maar die agent wou sowieso aanhouden, hè? Ja. Hij was op iets, man. Risicootje dit. Moeten we even nemen. Maar die grijze auto achter ons, heeft die gesnitst? Ik ga er wel van uit. Dat bleef ook. Maar wat wouden ze doen? Wouden ze ons rippen of zo? Ik weet niet, man. Ze waren wel op iets. Twee barkie, bro. Daar gaat gewoon twee fucking barkie in. Ah, joh. Dat kan je wel missen, joh. Dat kan je wel leiden. Hey, auto even van kleur veranderen. Ja, bro. Ik ben scherp, hè? Nou, we moeten eigenlijk auto switch doen en kleden. Kleding ook. Laten we naar mijn appartement gaan. Hé, hey, dat staat achter ons ineens. Maat, gewoon dit. Oké, man. Yo, man. Goeiedag. Goeiedag. Alles goed? Zeker. Oké. Okay. Is dit Peter Piet? Nee, hoezo denk je dat? Ja. Teringzooi. Maar koop je die auto? Ik wil ook auto. Mooie kleur dit. Kan ik in die kleine rit? Maar hoe kan hij mijn, stem herkennen, man? Ja, ik weet niet, man. Ik heb hier ergens zo'n huisje, man, Peter. Ik ga even kleren verwisselen en dan... gaan we naar de Johnny. Hé, hey, luister, nou, we moeten wel op ons hoede gaan zijn, hè? En dat zeg jij tegen mij. Bro, je loopt al 4 weken in dezelfde outfit. Dat is niet waar. Ik heb verschillende outfits, hij is. Maar de hele stad ken jij als Willy Wonka, de Oompa Loompa, of weet ik veel. Oh, dat is Illy Wonka. Illy, Willy, maat, Billy Wonka. Maat, als je Illy Wonka nog een keer zo gaat disrespecten, dan stap ik hier gewoon uit en dan ga ik lopen. Bro, dan doe je dat toch lekker, maat. Even serieus. Ken mij dat een woord schelen. Zonder jou alleen maar beter, joh. Koppijn van je. Hey! Ja. Je gaat toch niet echt wegrijden, maat? Wat de fuck is dat? Ja, maat, ik dacht dat je echt wegging. Oh, nee. Ja, even serieus, man, Peter. Alleen maar gezeik deze dagen met jou, man. Met mij? Wel, volgens mij, als ik het heel goed herinner, maar echt heel goed herinner, trok jij zomaar een mes op iemand in een garage die mij een broodje gaf. Vervolgens zijn wij gesnitcht, de politie, hebben we daar mes op moeten zetten. Volgens mij heb ik niet heel veel met deze situatie te maken. Wat zeg jij nou? Ja, precies zoals ik het zeg. Jij trok in die garage... Wie heeft ruzie gemaakt? Wie heeft ruzie gemaakt met die jongens? Wie deed stoer tegen jou? Je loopt de hele fucking stad te vragen, hey, was jij het? En iedereen zegt maar nee en je gaat geloven. Tuurlijk ga ik mes trekken als jij denkt dat diegene het was. Maar ga je mij dat problemen? Ik vroeg een broodje aan die guy. Ja. Oh, een simpelweg broodje. Pindakaas met jam. Bro, pindakaas met jam is Carlo lekker, broer. Oh, de. Kijk, deze undercover huis die ik heb gekocht, man, Peter. Is dit weer een van jouw smeerhuizen? Want daar heb ik geen zin in. Bro,
Wees blij dat we een huis hebben hier. Niemand gaat ons hier zoeken. Wacht, we moeten die auto verder wegzetten. Zet hem in die bosje, bro. Als je hem hier zet, niemand die hem gaat zien. Kom, zet gewoon in het bosje. Hij moet verder, hij moet verder. Maar als we straks weg moeten, dan moeten we rennen. Maar als politie straks komt, is de auto niet in de buurt. Ik heb het alvast gezegd. Ja, ja. Oké, laten we snel hier via achterlangs. Oké. Geen verkeerde appartement. Nice. Yo. Oh, shit. Dit is niet zo'n verkeerd appartement, man, maat. Ja, man. Ik heb je gezegd, toch, broer. Hier kunnen we rustig lelo zijn, man. Laat me je de huissleutels geven. Oh, dit. Ja, man. Dit is wel... dit is me wel iets, man. Ik dacht dat, bro, toen ik het huisje van buiten zag, dacht ik, gadverdamme. Dit is weer een van je kakkelakken, hollen, maar... Van een trephouse maken een paleis, brada. Hé, wacht. Bro. Wat doen die dingen hier? Aha. Ja, wat wil je dat ik zeg? Nou, hier brengen ze. Je brengt die naar de motorclub, hè, maat. Ik heb jou door. Ja, man. Huis, jongen. Ik moet ook kunnen chillen, toch? Ja, je hebt goed gechilled, man. Bro, ik neem je volgende keer mee. Kijk, hier heb je nog iemand wat laten liggen. Dus je kent deze kant. Oh, dim. Doe wat nuttigs, man, broer. En ruim die troep voor mij, man. Bro, ben je gek of zo, maat? Ik sluip je achter, want ik ga niet van jou, een van jouw chicks. Zijn het van twee verschillende chicks? Huh? Ja, man, ze slapen soms ook hier. Oh, dit. Nou, Playboy IJs ga ik jou voor dat noemen, maat. Ja, joh. Ja, maat. Heel wat kleedje om, ik heb genoeg kleren daar zo. Blijf wel van die fan die belt af. Oeh, dit voelt oud en vertrouwd. Wel een Playboy, dit, hè? Heb je honger, bro? Oh, dit, wat ga je maken? Met je kip, man. Met Bami. Ik heb op zich wel trek, man. Ja, toch? Oh, shit, man. Maar hoeveel van die kippies heb je? Niet deze kippies, maar die andere kippies. Ik breng je op idee, hè? Nou, dat niet, maar ik bedoel... Nee, maat. Maat, moest je nou echt die poloshirt pakken met gaten erin, broer? Ja, maar... Ja, bro, die gebruik ik voor andere dingen. Ja, bro, ik hoop niet dat je ze aan hebt gehad tijdens... je weet wel, daad verrichten. Kan niks beloven, broer. Oh, nou. Maar ik zeg jou eerlijk, maat. Dit is een mooi huisje, man. Relax huisje, toch? Ja, man. Trouwens, je hebt nog steeds geen antwoord op mijn vraag gegeven. Wat dan? Ik ben het kwijt. Maar je brengt die chicks dus nooit naar de... Ik zie ze nooit bij de motorclub, maat. Bro, soms moet ik ook even relaxen, toch? Niemand weet dat ik hier woon. Ah, dus je deelt alles met de club, maar dat niet, hè? Jawel. Ik deel genoeg. Oh, dit. Soms moet ik ook even solo chillen. Zo'n grote televisie ook, maat. Oh, dit. Lekker bankie. Moet je ook? Ja, geef maar, man. Kijk hier, bro. Oh, dit. Oké. Ik kan wel koken, hè? Smaakt niet eens verkeerd, man. Bro. Ik zeg je eerlijk, man. Weten, Mattie. Ik zeg je eerlijk. Bias geef je niet alleen maar detentieschade, broer. Je leert je ook gewoon voor jezelf zorgen, toch? Koken, kleren wassen. Ik zie het, man. Zo gaat het. Even, ik ga even zitten, hè. Ga maar zitten, bro. Even mijn kruk uit Zuid-Korea. Ik kan beter hier gaan zitten, man. Nou, nah, maat, jij denkt niet meer dat ik daar ga zitten, toch, maat? Laten we even eerlijk zijn. Ik weet niet wat je allemaal... Hier, bro, heb je gezien hoe schoon het hier is? Je kan het eten van de grond eten. Ja, maat, ik denk dat er hier heel wat meer dingen over de grond heen gaan. Maakt niet uit, maar we maken goed schoon. We zijn van een hygiëne. Ja, maat, mooi verhaal allemaal, maar ik blijf lekker zitten op mijn kruk. Oh, je vertrouwt me niet? Huh? Zeg, je vertrouwt me niet na alles wat ik voor je gedaan heb? Ik vertrouw je wel. Het is niet dat ik je niet vertrouw. Maar ik hoef niet gewoon. Ik zit gewoon niet graag op plakspul en zo. Maat, ik heb je de sleutel gegeven, hè, broer. Ja, ik nogmaals, Thijs, ik waardeer het allemaal, maar. Je bent gewoon welkom hier. Ja. Kassa. Er zijn wel wat meer dingen welkom hier, heb ik gezien, maat. Ja, maar niet zonder. Toch? Ze worden uitgenodigd door mij. Oh, damn, man. Playboy IJs ga ik je noemen, man. Playboy IJs, kom op, man, brother. Weet de mensen op de club het al dat je zo'n wilde beest bent? Bro, ik ben een wilde beest en noemen me net Bras. Oh, dit. Lekker, man. wacht. Even wat warms aan het trekken, bro. Ja, je gaat stiekem die string aantrekken. Bro. We kunnen ook te ver gaan, hè, strijden. Zie je, maat? Ik zie je wel. Je wou hem aantrekken, maat. Nu weet ik wat jij draagt, man. Onder die, toffe kleding van je. Onder die motorclubpie-hessies van je. Kap nou, man, Peter. Ja, kom op, man. Beetje... Bro, neem wat het alles zo serieus, man. Beetje grappen, man, bro. Beetje lachen in het leven, man. Man, er is zoveel shit gebeurd de afgelopen dagen. Er valt eigenlijk gewoon niks... Er valt niet te lachen, gewoon. Er valt gewoon niet te lachen, bro. Maar je snapt wel dat dat door jezelf komt, hè, grote Niels? Wat? Ja, precies wat ik zeg. Elke fucking maf case heb hier de verkeerde persoon neergeschoten. Ik of jij? Ik? Met mijn advies van jou? Advies van jou? Volgens mij heb je niet goed gekeken. Oh, gaan we hier weer over beginnen, maat.
Dan moet je spullen pakken nog. Zo moet je praten over die chicks van je, niet tegen mij, maat. Maat. Dan ken je mij nog niet. Chicks komen hier één keer en ze komen nooit meer hier. Ja, maar je moet mij niet zomaar de schuld geven. Ik vind dat niet leuk. Maar jij hebt mij gezegd van diegene met de tas. Schiet diegene met de tas. Ik schiet de persoon met de tas. En wat? Heb je een foto gekregen of niet? Pak je blinde kip. Jij moet jumpot. Bro, ik raak jou. Hey, ah, maat. Welke blinde kip, maat? Wat doe je? Maat, het was allemaal jouw schuld. Bro, ga niet gek doen. Ga niet gek wat doen? Wat is mijn schuld? Jij bent degene die een fucking... Maar niet gek doen. Wie doet hier een fucking vergiftmoord? Wie geeft een verkeerde advies? Fucking huis en zo ga je doen tegen mij? Wie geeft... Bro, ik map je door je hele eigen huis heen, hè? Dan moet je wel raak slaan, lul. Oh. Raak slaan, Jave. Raak slaan. Hier, Jave. Jave. Hey. Ah! Er is geen ambu hier, hoor. Mijn neus bloed. Klaar nu. Oké, klaar. Waarom moet jij laatste klap hebben? Laatste woord. Kom, klaar. Klaar nu. Oké, klaar. Klaar. Oké, laten we stoppen. Er is te veel stress deze dagen. Laten we naar een shisha lounge gaan of zo. Oké, kom. Kan je nou stoppen? Ja, we stoppen. Fucking idioot. Als ik maar de laatste klap heb uitgedeeld. En dan gaat hij naar... maat. Heel mijn hoofd bloed. Kijk hoe ik erbij loop, maat. Ik heb fucking veel pijn, gek. Ja, maat. Is je eigen... Wat? Het is je eigen schuld. Maat, doe nou niet. Doe die handen nou omlaag. Stop hier nou mee. Maat. Beetje duizelig. Ben je duizelig? Beetje wel. Hou jij even die tas vast? Ik ga even wat anders aantrekken. Maat. Ik loop alvast naar de auto. Ai. Tering, man. Kijk mijn hoofd, man. Ik wil één bult opkomen. Teringleier. Tas is ook nog eens teringzwaar. Dan raak je toch helemaal zat, dit. En zijn auto staat nog aan. Het is ook ongelooflijk, hè? Je auto staat nog aan, lul. Oh, shit. Ik hoop niet dat de accu op is. Nee, de motor draait nog. Doe die kofferbak open. Jelle. We moeten die bak hier nog even wegdoen, man. Even andere auto gaan halen. Dus auto brengt alleen maar gezeik. Best gewoon verkopen. Want jij bent alleen maar gezeik. Best is jou verkopen. Oh, damn, maat. ik heb nog steeds pijn van die klap van net. Ja, maat. En jij gisteren dan? Ja. Denk je dat ze echt vies nou... Oh, wow. Kom man. Jij kan... Bro, het is niet jouw dag. Laat mij maar rijden. Maat, jij... Nee, man. Dat gaan we dus even niet doen. Maar ik ga wel achterin zitten, want ik heb geen zin in dit soort dingen. Ik door de vooruit vlieg. Jongens. Vooruit. Oké, jongens. Laten we dit proberen. Oh, shit. De glijbaan hier, Peet. Ja, dit gaat lukken. Zei je toch, die auto is een en al gezeik. Soms zit er zoveel negatieve energie in iets, dat je het gewoon moet verkopen. Weer lampie. Ja. Hoi, allemaal bij. Hallo. Zou u ons kunnen helpen als u klaar bent met deze meneer? Ja. Zo, wat heb jij gedaan met je auto dan? Ja, ik werd er even afgebeukt. Ja, meneer is tegen een paaltje verloren, denk ik. Oh. Yep. Nou, hey, drank jij maar mee? Ik heb een beetje schade en de koplamp is kapot. Dat is alles? Alleen de koplamp? Ja, dat is alles. We zijn niks verkeerds aan het doen, hoor. We worden ook niet gezocht door politie of zo. We zijn gewoon nette burgers. Ja, maakt niet uit. Ik doe mijn baan. Ik ga even kijken of ik een koplampje bij heb. Waarom zeg je altijd zulke rare dingen als je fucking... Bro, dan valt het toch niet op, juist. Idioot dat je bent, man. Maat, ik zeg toch. We worden niet gezocht. Dan geef je toch aan dat je niet gezocht wordt. Man. Oh, maat. Echt waar, joh. Wat doet hij zo lang achter je? Ja, wat denk je? Hij gaat dadelijk de politie erbij halen. Meneer? Hey, wat bent u aan het doen? Een koplapje aan het zoeken, meneer. Ik dacht dat je politie aan het bellen was. Nee. Waarom zou die, man? Ja, dat wou ik net zeggen. Waarom zou je politie bellen? Het is echt niet dat wij twee polities hebben bedreigd en bijvoorbeeld een mes op hun keel hebben gezet. Dat zullen wij nooit doen. Nee, hou je bek! Maat, ik zeg toch dat wij dat niet zouden doen. Waarom moet ik mijn bek houden als ik iets vertel wat gewoon zo is? Wij zullen nooit politie bedreigen en mes op hun nekken zetten. Maat, jij kan beter niks zeggen. AWB. Sorry voor het ongemak. Deze man heeft psychische problemen. Jongen, jij hebt vrienden, ik heb mijn vrienden. Zo, wie is dit? Cowboy Bebop. Oh, maat, we hebben al die boeren dadelijk hier. Man. Oh god, daar komen die boeren, jongens. Hey, wat? Ze zijn een beetje boos deze dagen, die boeren, hoor. Nee, dat zijn hele bende. Hai, niks aan de hand hier. Hey, waarom is hij zo ver achter? Wat is die? Nee, eerlijk, even een vraag. Heeft die politie gebeld? Nee, helemaal niet. Volgens mij wel. Hand omhoog. Oh shit. Ay, nah. Meneer, hand omhoog. Peter, dit is niet verstandig, jongen. Jawel, loop naar je auto. Hé! Hij drukt een knop. Hé! Waarom doe je noodknop in, maat? Oeh,
moeten gaan, we moeten gaan. You fucking schulder! Oh bro, sorry voor je raam. We moeten rijden, hij heeft noodknop gedaan. Fuck! Maat, ik was zenuwachtig, ja, ik was zenuwachtig. Idioot dat je bent. Bro, waarom gaat hij helemaal naar achter uit zijn auto? Hij neemt toch alles in één keer mee? Die man had politie gebeld. Die man heeft politie... IJs, die man had politie gebeld, geloof mij. Dit is vaat. Ik heb weer iemand door jou neergestoken, man. Maar waarom steek je zoveel mensen neer? Ah, we moeten weg hier. Nee, we moeten die andere guy, die cowboy, eraf halen. Oh, shit. Die heeft te veel... Oh, maat. Dat is een boer. Dat is een boer. Ja, we gaan hem dadelijk zoeken. Oh, maat, hoezo steken die aan mijn benen in, maat? Maar dit is jouw fucking schuld, man. Hoezo, maar ik, bro, luister dan. Oké. Theoretisch gezien, hè, IJs. Kon hij naar achteren gaan om politie te bellen? En door wie zou het nou fucking komen? Ja, aan mijn benen maar... steken geen politie neer, AWB. Wij hebben niks gedaan, AWB. We zijn normale burgers, AWB. Bro, we hebben geen politie, gewoon dit, AWB. Fucking idioot, man. Ja, maar het kan zijn dat het verhaal rond de stad gaat, dat onze foto's zijn uitgeleverd, je weet het niet. Ah, en nu moeten we terug naar de stad omdat we iemand hebben gestolen in het noorden, man. Ik word gek. En ik zat nog te denken om boeren te worden en even gewoon rustig te leven een paar weken. Zonder die fucking ellende elke keer in de stad. En wat gebeurt er weer? Waar we zijn, moeten we het weer opfokken. Door wie? Door fucking Peter Piet. Ik heb niet gezegd dat je hem moest steken, IJs. Ik heb ook niet gezegd dat je ons moest snitchen. Ik heb niemand gesnitcht. Ik heb gezegd, wij hebben geen twee polities bedreigd. Wie welke mogol zegt dat nou, joh? Ik! Huh? Ja, jij! Ik, ja! Omdat we het... Oh, ik word het boos, man. Man, ik kom naar een andere stad. Wat heet hier ook? Die man heeft niks verkeerds gedaan en we hebben hem neergestoken. We? Jij hebt hem neergestoken. Wij! Maar aan die zijn mes zit de bloed. Aan jouw mes of mijn mes? Door jou. Allemaal jouw schuld. Alles is mijn schuld. Peter, dit is jouw schuld. Peter, dit is jouw schuld. Peter, het is uit mijn max. Dit is jouw schuld. Maat, ik zet je nu Peter. Op de fucking vliegveld en je bekijkt het maar. Ik ga nergens naartoe, maat. Het brengt alleen maar ellende voor mij. Ellende, ellende, ellende. Wow. Oh. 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 Wow. Wow. Oh. Maat. Ik had je. Ik had jou.